Joet liet ik mijn favoriete gedichtvorm op mijn vingers tatoeëren. Het kwatrijn. 4 versregels met 2 riemklanken. AABB of ABAB. Ik ga kiezen voor ABAB. Dit is namelijk het riemschema van mijn favoriete gedicht. De allereerste keer dat ik echt voor een gedicht voel. Tuurlijk, als ben en jongeren schreeuwde ik gedichten. Maar die gingen meestal over hoe zielig ik wie, hoe slecht ik me voelde of hoe vervelend mijn mem wie. Ze altijd een goeie puber nou iemand tak komt. Het wie pas doe ik alweer moeten dat ik mijn soorten van poëzie in onrekking kwam. Let wel, deze tekst is Engels. Escaping life that sucks, I pass out on the floor. Wish I had 20 bucks, so I could buy some more. Ik dacht echt dat zulke kind maar alleen nog in literatuur bestoen. Dat zulke scherpheid alleen nog bestoen in kleinkunst. Eensamens en plezier kwamen hier te ger in een gedicht en dat ropte volle bij mij op. Zoend bijna aan ben ik fan van kleinkunst, zoals Kees Thorn en Dr. Anders P. Dit had ik die scherpe, snijende ronen, correct als Alwin zijn gedicht. Mijn favoriet, en let wel, deze is Hollands. Mijn neefje, met wie ik eerst Pim Pam pette, ook al volgde hij de regels niet precies, was beter in Russische roulette, alleen hij kon niet tegen zijn verlies. En die scherpe ronen is wat het voor mij doet in het leven. In mijn poëzie en mijn woorden, in de liefde en in al het oren wat ik doe. Ik verkies vuur, boppen parfum, wilde kruiden, boppen bloemen, ruwe diamanten, boppen parels. En dit is dan echt de reden waarom ik zo dol op woordpieken ben.